Like, it's a very big shock that this happened to innocent people, young people, yeah, I just feel really bad. And although I feel everybody is feeling safe again, I think it touched something inside that this can happen so close to us. Yeah, and then. Te staan en we zijn hier ook heen gegaan omdat we gewoon medeleven hebben met de slachtoffers en nabestaanden. En weet je, wij hadden het ook kunnen zijn. En dat doet ons gewoon heel veel verdriet. Ja, want dit is uw werk. Je mag, ik weet niet hoe ik het moet uitleggen. Het is gewoon, het is heel triest. Het is gewoon niet normaal dat dit hier gebeurt. En dan ook... Dat was een vriendin van mijn beste vriend, zijn zoon. En die hebben een relatie gehad. En, dus dit is het minste wat ik eigenlijk kon doen.